Lopend door het Leidse centrum voel je de historie van deze prachtige stad. Hier, op 2 minuten lopen van het oudste bouwwerk van Leiden, ben ik bezig met mijn nieuwste project. Lang geleden waren dit kaasbakhuizen, waar de kazen werden neergelegd tot ze rijp waren voor de verkoop. Maar sinds 2 jaar wordt hier hard gewerkt om deze ruimtes om te toveren tot 10 prachtige short-stay appartementen. Welkom in de kaasbakhuisjes. Beide panden zijn gedurende eeuwen in gebruik geweest als kaasbakhuis, gelegen aan de kaasmarkt. Ook deze zolder werd gebruikt als kaasbakhuis en de constructie is helemaal van hout. Een heel bijzonder pand met een prachtige vorm, waardoor de ruimte vrij is om stellingen te maken. Het leuke van deze renovatie is dat je de oude structuur nog ziet. Je ziet dat het een heel houten gebouw is, wat balklagen heeft om ongeveer 1 meter. Hele zware grote delen en een hele stevige constructie. Het metselwerk is daartussen ingevuld. Dus het is als het ware een houten gebouw in een stenen gebouw. Hier kun je aan zien, aan die kepen, dat hier die pakhuizen, dat hier die planken hebben gelegen voor die kazen. De locatie is perfect. De appartementen bevinden zich in het monumentale hart van de stad, op 5 minuten fietsen van het Bioscience Park. Het centraal station is op loopafstand. Naast comfort vond ik 2 zaken verschrikkelijk belangrijk. Privacy: ieder appartement heeft een eigen internetaansluiting en je kunt fysiek niet op iemand anders zijn verbinding terechtkomen. En duurzaamheid. We hebben gebruik gemaakt van allemaal bestaande materialen. Dus we hebben de pannen eraf gehaald en de kap helemaal van hout voorzien, wat er uit een ander gebouw vandaan komt. De hele kap gerestaureerd met hout van elders, allemaal dus gerecycled, schoongemaakt en opnieuw geplaatst. Isolatiemateriaal aangebracht en pannen aangebracht, geen nieuwe pannen, maar ook weer pannen van een oud gebouw in stijl met de binnenstad, passend. Veel daglicht, mooi uitzicht, eigen keuken, wasmachine en ook nog een strijkplank en een grote garderobe, maar wel allemaal in een authentiek pand met alle nieuwe comfort, snelle data, veiligheid, enorme goede bewaking enzovoort enzovoort. Ervaar ook het gevoel van comfort, luxe en thuis in 1 van de 10 short stay appartementen. Boeken kan al vanaf 7 aaneengesloten dagen. We zijn nog even bezig om alles helemaal in orde te maken voor onze eerste gasten. Maar vanaf voorjaar 2020 krijgen de kaasbakhuisjes hun nieuwe bestemming. Ik kan niet wachten om u hier te ontvangen.